daar zou ik je wel een huis, wel, wou ik je wel een stem eigenlijk weer vergeven. Gewoon één stem. Mm-hmm. Maar, kijk, weet je, dat is wel het ding. Kijk, het is niet zo... Ik ben geen meeloper. Het is niet zo, want ik de eerste twee geef, denk ik, ja, waarom eigenlijk? Weet je wel, ik heb met twee stemmen zijn al verdeeld, maar ik zit gewoon nog met één stem. En dan denk ik van, ja, aan wie moet ik die nou in godsnaam gaan geven? Weet je wel, en dan had ik echt zoiets van, nou ja, dan wordt het waarschijnlijk dan toch wel een Gerrit. Want omdat ik daar op dit moment gewoon het minste mee heb. Mm-hmm. Maar, kijk... Ik bekijk het dan ook zo, hè? Van, ik probeer ook in alles te helpen. Ja, daarom. Te ondersteunen. Daarom. En dan denk ik van ja. Je hebt groot gelijk. Ik probeer je ook een beetje een setje de goede richting op te geven. En heel veel mensen doen het bijvoorbeeld niet. Niet, nee, daar heb je ook gelijk in. En dan denk dat ik zeg van ja. Waarom zou ik dan überhaupt de stem verdienen vanuit jou? Kijk, wat de rest allemaal doet, dat maakt me niet zoveel uit. Maar er zijn twee mensen dat ik denk van. Oh, dat zou ik wel heel erg jammer vinden. En dat ben jij en dat is een Shelly. Ja, klopt. Ja, je hebt gelijk. En, je hebt gelijk. En, ja. Kijk. Kijk, weet je wat het is? Het utopia wereldje, weet je wel? Je vergeet heel snel dingen. Mm-hmm. En ik ben blij dat je dit nu weer benoemt, want dat gaat mij wel weer heel anders nadenken hoe ik morgen moet gaan stemmen. Maar ik heb wel echt het beste met je voor. Weet dus, ik. En ik vind je een hartstikke leuke tante. En een oude taart. Ja, en ik kan hartstikke leuk met je lachen. En dan merk ik wel dat er iets is. En dat merk ik al heel gauw. Van, hè, normaal gesproken gaan we best wel leuk met elkaar om. En ik merk wel dat dat wat minder wordt. En dan van, okay, Ja, je hebt gelijk. Ja, je hebt gelijk. Maar ja, ik denk dat je het niet echt heel erg persoonlijk moet opvallen. Maar hey, ik ben blij dat je nu naar me toe bent gekomen. Maar nu raak ik wel helemaal weer in de war. Qua de laatste stem. Je moet lekker je eigen ding ja, doen. Ja, maar ik denk wel dat het op wat anders dan gaat. Maar ik zou het wel jammer vinden. Van, ja, omdat ik je gewoon een leuk persoon vind. Hè? Nogmaals, ik vind je een aanwinst van die. Maar is het nu niet dat je nu zoiets hebt van, nou, ik ga bij iedereen toch maar even peilen hoe of wat? Of is het gewoon echt, omdat je het echt meent? Het is Shelly en dat ben jij. Voor de rest, kijk wat een Brendan doet, wat een Adriaan doet. Dat maakt me allemaal niet zoveel uit. Zou je het erg vinden als Shelly op je ging? Ja, maar die gaat het ook doen. Maar waarom zou je dat erg vinden dan? Nou kijk, we hebben heel veel meegemaakt. En komt van beide kanten, is dat niet altijd even goed. Maar ik heb altijd wel de insteek van, joh, ik heb wel een bijzondere band in dat opzicht met Shell. En misschien is dat nu heel erg bekoeld, maar ik gun Shell heel erg het hier zijn. He, want we hebben echt heel erg ruzies gehad. En dan had het ook zo gekund van, jongens, dan gaan we lekker op Shell stemmen. Maar dat wil ik absoluut niet, want ik gun het haar hier. Ja, je hebt gelijk, ja, en, klopt. En ondanks dat ik niet met haar match nu en dat het echt geen goede vriend van me is en dat het geen liefde is en het maakt allemaal niet zoveel uit. Hou ik bepaalde mensen wel in bescherming. In de zin van dat altijd mensen zijn waar ik nooit op zou stemmen. Nee, je hebt gelijk. En ik heb wel tegen Shell gezegd van, joh, die zei dat net tegen mij. Ik zeg van, ja, weet je, dan gaan er wel dingen veranderen. En dat is gewoon puur van, als iemand... vorige keer heeft ze ook op me gestemd. Ik dacht van, nou, ook prima. Maar als je 3 stemmen op iemand geeft, dat betekent wel dat je diegene echt weg wil hebben. Daar heb je wel gelijk in. Ja, dat is soms wel. Shell en ik gaan niet goed, maar ik heb toch... zij wil hier heel graag zijn. En ze heeft hier nog heel veel te doen. En dat vind ik een vaste waarde binnen mij. Maar dat is vanuit mij. Maar ik zeg je wel, je vergeet heel veel dingetjes hier al. Ik ben blij dat je nu naar me toe bent gekomen. En ik kan je nu je dit tegen me zegt, ja, je hebt ook wel dingen op gedaan. Dan ga ik mijn stem niet meer aan jou geven. Want die zat echt wel in mijn hoofd. Ja, oké. Ja. En voor de rest maakt het allemaal niet. Nee, maar je hebt gelijk. Maar soms, kijk, soms heb je even een... klinkt misschien heel achterbaks, maar het is niet zo. Maar af en toe heb je even een reminder nodig. Van ja, maar vergeet niet, als je om me zou willen stemmen, ik heb wel dat en dat voor je gedaan. En dat wordt eigenlijk, wat ik heel erg jammer vind, wordt dat eigenlijk best wel snel vergeten. Want je weet hoe ik ben met mijn leren. Ik zat een beetje echt te klooien, maar jij hebt er wel voor gezorgd en daar ben ik je dankbaar voor. Volgens mij heb ik dat ook wel aan je benoemd. Tuurlijk, ja, tuurlijk. Weet je wel dat je dat voor me hebt gedaan. Dus ik ben blij dat je, daarom zeg ik, ben blij dat je naar me toe bent gekomen, man. Ja. En dat doe ik echt alleen maar bij mensen die ik een warm hart toedraag hier. Ja. Bijvoorbeeld met Milena heb ik ook de grootste clashes gehad. Maar ik wil ook dat zij goed slaapt. Dus heb ik even met haar gebrainstormd van, joh, misschien een slaappsycholoog. Heb ik Jorrit gebeld, Jorrit kon direct langs. Ja. En dat is gewoon puur omdat ik om bepaalde mensen wel geef. En bijvoorbeeld voor andere mensen zou ik dat minder snel doen, maar ik gun het jou ook wel. Ja, je bent ook een hele goede utopiaan. Jij hebt hier echt heel veel dingen nog te groeien. Uiteindelijk ga ik een keer weg en dan ben ik blij dat jij hier nog bent. Want is ook zo, je klopt. Bent gewoon hartstikke leuk, open vrouw en ik denk dat Nederland ook van je houdt. En dat is heel belangrijk. Ja. Kijk, het is het enige wat er af en toe gewoon rot is dat je af en toe gewoon over mensen praat. Maar je hebt geen keuze hier, hoor. Snap je een beetje wat ik bedoel? Dat zei mijn zoon ook, mam, praat niet te veel. Maar dat komt gewoon,
achteraf begreep je het ook wel. Hij zegt, ja mam, ik begrijp het ook wel. Je zit maar in een paar hectare en je hebt eigenlijk geen prikkels voor achteraf. Weet je, en dat is wel waar ik op moet gaan letten. Maar ik vind gewoon, ja, weet je, je hebt wel gelijk, man. Daarom zeg ik, ben blij dat je naar me toe bent gekomen. Ja. En uiteindelijk is het ook zo van, kijk, ik ben liever iemand die het recht voor zijn raap doet. En bijvoorbeeld, ja, maar, ik kan ook zeggen van, ik mag een Brenda niet, ik mag een Adriaan niet. Als persoon vind ik ze hartstikke leuk, maar in mijn samenleving, Andrea mag ik niet. Maar dat merk je dan ook aan me. Ik ben niet iemand van, oh, ik mag jou niet. En dat ga ik dan pas vertellen op de stemming. Ja. Daar hou ik niet zo van. En wat je hier ook best wel heel erg krijgt, is dat je mee wordt gesleept in andermans emoties. Ja. Dus je denkt van, oké, okay, jij zegt, ja, dat doet dat ook wel. Weet je, want dat is ook best wel een dingetje hier al. Maar ik moet wel voor mezelf gaan kiezen van wie wil ik hier wel zitten en wie niet. Mm-hmm. En er is echt wel iemand met wie ik echt niet echt wil hier blijven. Mm-hmm. Dat ben jij niet, want jij krijgt, wat ik je al verteld. Snap je? Je kan niet met 15 man met iedereen vriendjes zijn, dat kan niet. Nee, natuurlijk niet. En heb ik ook niet, heb jij niet, heeft niemand hier. Ja. Je hebt altijd een vast groepje waar je mee omgaat. En dat is heel normaal. En hij is weg. Oeh! Nee, niet gaan slaan, hij gaat vanzelf weg. Heb je lekker luchtje op? Nee. Oh. Nee. God, ik heb er één keer gehad dat ik een weg wegsloeg en dat hij hier... Ja, zat. Daarom moet je dat nooit doen. Nee, maar dat is het eigenlijk een... Ja. Nou, weet je al op wie je gaat? Ja. Maar dat is dan denk ik al duidelijk. Ja. Dus ik heb daar nooit zo heel veel moeite mee. Ja, ik vind het dit keer... Ja, kijk, de eerste keer was het ook een beetje fout. Hè? Dat heb ik toen ook al gezegd. Maar deze stemmen vind ik echt moeilijk, man. Weet je, mijn laatste stem, ik weet bij God niet aan wie ik die moet geven. Ik zit er zo... Ik weet het gewoon niet. En dan moet je toch iemand eigenlijk wel een stem geven die het eigen wel of niet verdient. Maar ik moet toch mijn stem kwijt. Ja, tuurlijk. Maar dat begrijp ik ook. Tuurlijk. Ik moet mijn stem ook kwijt. Maar Gerrit, nogmaals bedankt dat je het naar me toe bent gekomen. Maar ja, ik beloof je, mijn stem krijg je niet meer. Ja, dankjewel. Maar laten we gewoon af en toe nog eventjes gewoon even gezellig doen en Ja, maar dat vind ik ook hartstikke leuk, joh. Ik vind ook hartstikke... Kijk maar, een stem meer of minder dan mij, dat had niet uitgemaakt. Maar nee. Ik denk dat jij toch niet naar huis gaat. Nee. Dat weet je zelf ook.